Pukkelpop is chocomelk en dansen. We zijn hier op de Mios, die vinden plaats in Brussel, maar Limburgse gezelligheid, dat is nooit ver weg. Dus wij hebben een aantal Limburgse dilemma's mee voor de gasten. Dikke of Faisal? Dikke. Nee, Faisal. Faisal, dat is wel echt mijn homie, jawel. Ik moet zeggen Faisal, maar ook Dikke, want Dikke is een rapper, artiest en Faisal is een producer. Dus samen... Dat vind ik heel moeilijk, Dikke. Maar Faisal, love you. Pukkelpop of extreme outdoor? Is dat een keuze die ik nu moet maken? Maar wat is extreme auto? Is dat... Een technofest? Nee, nooit techno. Maar ik kan wel hakken. Pukkelpop sowieso. Die sfeer is daar keigoed en ja, Extrema is enkel zo techno en rare pilletjes. En Pukkelpop is chocomelk en dansen. Hebben ze Pukkelpop chocomelk? Ja. Reggie of Patje? Amai, dat is alsof je moet kiezen tussen die twee zonen. Patje. Ja, Reggie denk ik. Reggie. Ja, Reggie Bankston hè. Ik hou wel een beetje van Patje Kremsel eigenlijk. Limburgse vlaai of Hassense speculaas? Speculaas. Vlaai. Speculaas. Vlaai. Limburgse vlaai 100%. Speculaas, denk ik. Zeg jij nu. Limburgse vlaai. Dank u. Shout out naar Limburg. Home Voilà. Home love you.